Het Simmerblomke. Ik ren hier in Harkema, onderwijs naar Klaas. Klaas had namelijk krijgt een chemokuur ondergingen en is ook nog mantelzorger voor zijn vrouw. Nou, sinds kwastjes voelde daarom wel dat Klaas wil een opkijkerke broeken koe. Dus ik krijg een prachtig mooi boeketje in mijn naam van Jildedas Bloemenboutique uit de Westerheen. Dus je zult even zien dat Klaas er is. Dan maar we even ombellen. 2 bellen, nou dat zal altijd in het wat. Goeiedag. Goeiedag. Ik kom eigenlijk van jouw man, is die ook thuis? Oeh, die is naar de slachtertag. Die is naar de slachtertag. Nou, Ja. misschien wil jou dan de verrassing van je ondernemen, want ik krijg een mooie verrassing van hem. Ach, heel prachtig. Dat zul je mooi vinden. Ja, want jouw man is ziek, ik begrepen, hè? Ja, die had prostaatkanker, maar al juist zijn. Ze had 6 chemo's gewoon. En nou 3 keer zwaar en samen. Ik kan ook net bij de winkel komen, dus je moet wel even winkelen. Dat is al wel moeilijk. Ja, want jou bent echt ziek? Ik heb zware suikerziekte. Dus dat wordt ik minder. Dus ja, meisje beiden moet het een beetje oprijden. Ja, want we hier een mailtje kregen inderdaad. Heb je enig idee waar dat wijzen kan? Nee, dat zou ik net weten. Volgens mij jouw zus, vakje? Ah, wat mooi. Vakje bedankt, lieve. Ik ben mooi met die. Ja, maar die zei, jouw man die verzwaart het Ja, voor jou. En ja. ja, het zelf natuurlijk ook. Ja, je mag er wel inkomen, dat mag je net, denk ik. Nee, doen we maar even net. Nee. Ja, ja. Nee, dus die zei, dat verdient wel een basje blom. Dus ik zit even in de knoop, maar Sherris, alsjeblieft. Nou, Dat is jou dank je maar wel. hoor. Hartstikke mooi. Dus, En vakje hartelijk bedankt. Een dikke tuut van mij. Dus ik vind het geweldig van haar. Ja, Dat mooi. ze dat van, mij van u dacht. Ja, is er ook altijd van mij. En mijn man ook natuurlijk, ja. Dus wel een goede steun van Ja, je. ja, dit is wel emotioneel, ja. Ik vind het mooi van haar. Sorry. Nee, dat maakt het helemaal niks. Dat is heel logisch. Je hebt toch een moeilijke tijd, dus Ja, dan is doe het... moeilijk. Maar ja, ik kom peken in week in de opvang en daar heb ik elkaar gesteund. Ja, dat vind ik prachtig. Ja. En dan krijg ik wat hulp en zo. Ja, ja, en je zei ook dat er wat is beljes. Dus ja, van ben ik vanzelf. Ja. Dus ja, vierde week ik niet. Nee, nou hopelijk is dit in ieder geval even een beetje een opkijken. Ja, en, ja. Ja, een steuntje in de rij voor de komende Ja, tijd. ja, vind ik al. En vakje de groeten en geniet van die vakantie op de boord. Ja, ik denk al dat ze wel komen, want ik ben wereldberucht dat hier in Harkema. Is het zo? Ja, dat ik denk ze worden een keer komen. Hoe komt het dan dat je zo wereldberucht bent? Hè? Ja, ik weet niet. Zo goed ben ik. En ik ben altijd een lekker vriendelijker voor dat. En dat scheelt wel. Ja, zo wereldberucht, dat mag ik grapje, maar ik ben wel aardig bekend. Dus je hebt dus eigenlijk wel verwacht. Nou, dat net, hè. Maar het komt me wel toe. Ja. Ja, want je hebt toch een moeilijke periode. Ja, want we gaan een moeilijke tijd. En weet ik net wat het brengt. Het lijkt het wel gunstig, maar ja, men weet het nooit. Ik ken in wezen net beter, maar ze kan het wel verlengen. En dat had al dingen met de chemo's en zo dat. Maar verder, ja, je hebt het wel redelijk goed. En dat ben altijd dingetjes in, want het is wel raar spul wat je niet krijgt. Dat had wel invloed. Maar het kind wel op zichzelf wel naar omstandigheden wel knap, ja. Ja, je viel je op het moment wel redelijk goed. Ja, ja. En dan ben ik ook van die kleinigheidjes en zo. En ik ken ik nog niks. Ik ben direct ook wat door boeten adem. Maar verder, ja, ik veel meer wel redelijk. Ik ben al een keer wat kleinigheidjes, maar het is, verder gaat het wel aardig goed, ja. Nou, vandaar even dit opkijken. Kom je hem allebei even een hart onder de riem te Ja, steken. hartstikke mooi, hè? Ja, hartstikke mooi. Wist ik iemand die wel een Simmerblomke verzinnen? Jou het on u stroog. Mail de namen en reden van die persoon die sto verrassen worst naar simmer@rtvnof.nl. Het Simmerblomke.